Maak in een diagonale lijn de staarten. Verdeel de staart in tweeën en twist hem. Van beneden naar boven ga je plukjes ertussenuit halen. Herhaal dit met de andere staarten. Zet de twisten vast met schuifspeldjes. Als laatste twist ik ook de voorste lok. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!